Het wie een warme dag, het wie een hele lange dag en het wie een prachtige tocht. Hartelijk welkom vanuit Bolsward, het smoeken en gezellige Bolsward. Duizenden mensen staan hier om die fietsers op te vangen. Die fietsers die een hele zwiere tocht fietst hebben. En die tocht die wie ze pittig omdat het zo warm weer. En nou serieus, hoe ze dat hier nou? Nou, van harte, de eerste. Ja, Hoe viel dat? dat wel lekker. Nog even een sprintje op het eind. Ja nou, laatste stukje even. Hey, trouwens, we hebben krijgen wat informatie gekregen. Heeft er wel een kaart? En die is helemaal afstempelen? Ik moet nog een peer helden. De peer? Ja, Wat nou dan? het is weer eigenlijk groep 3, hè. En dan moest je wachten en dan kun je de stempel niet. Dus ik ben een paar keer trof iets. Ik denk dan maar geen medaille. Ja man, welke is van je nou als eerste? Ja, lokweesje. Ja, dankjewel. Ben je echt als eerste? Ja, ik ben eerste, ja. Ja, we hebben hier met je vrouw fut en nou ja, we reden zo fut en ja, die andere man die kon ons niet meer achterin volgen. Dus, Maar dit is ook je wedstrijd. nee, maar ja, je komt uit Bols en dan ben je altijd als eerste rijden, hè. Dus ook als eerste binnen wezen. Dus, Ja, er zijn dus mensen die 78ste Alversterde fietstocht als eerste binnenkomen willen. Maar er ben ik mensen die al lang blij binnen dat ze hier onkomen binnen überhaupt. Maar er ben ik mensen en die staan hier en die doen dat op een hele bijzondere wijze. Want ja, wat heb je op je schouder, dat ken ik wel zien. Maar die 24, waar slaat het op? Nou, ik heb hem 24 keer gefietst. En ik heb hem 1 keer met de MKZ, nou ja, toen mocht het net, ook goed net. En dan een keer met de Elfstedentocht heb ik hem gewoon. Ik denk, dat komt er dicht op. Wat hij achterom misschien wel kent. Dus ik ga 2 keer ertussenin weigeren. Maar ja, ik had er altijd iets met de Elfstedentocht. Ik heb hem 3 keer rijden. Op rijdens, dat is onbeschrijfelijk. Ik heb hem een keer gewoon. Weer heel zwier. Ik moet het vet hebben. Daar heb ik heel veel zwit erop, dat het me kosten. Maar dat had ik er ook gekregen, maar dat had ik heel lang uitgesteld. Maar ja, de Elfstedentocht, dat kan ze plannen. Maar ik heb hem nog 24 keer gefietst. Ik heb hem mij prachtig waar in Sajoerd. Ik hoor er nu op en ik ben er nooit zo fit geweest. Dat wil ik even voor je zien. Misschien kun je vrouw Anneke even de fietsvest horen. Kun je jou even omdraaien? 24ste en laatste keer. Ja, Pieter Posma, die had er dus mee op. Vrouw Anneke, waarom had hij eigenlijk op? Nou ja, hij 24 keer die in en hij zei van nou ja, hij zou met 20 keer stappen en toen is hij toch weer terug hier. Dus nou, hij zei dan stap ik met 24 keer. Dan komen er misschien ook weer horen dingen. Maar het is toch hartstikke gezellig hier en hij kent het nog best hoor. Ja. Er zit nou een aspect bij. Ik heb in die hele film 1 keer een lekker boon hoor. En ik ga er nooit met horen. En ik wilde net een bladje. Ik heb bij Wiens ook een lezen van heel de. En ik denk, ik ben altijd gezegd dat ik er weer omkom. En dat is Mikwoordburg. Dat is nou dus hoe het ook uitkomt. Je bent veilig en wel thuis. Jouw een dikke tuut, dan is het weer klaar. 24 keer de laatste keer. Ja, ze komen bij Sivicus. 24e keer bij mensen doet 50 keer, 60 keer. En wij zetten die feiten en cijfers even voor jou op een rietje. Zo'n 1912 wordt te rijden. De fietsoverstedentocht. Op 1 dag bij alle Overstedendel. Een afstand van maar liefst 240 kilometer. Nou, doggen de San 15.000 mensen mooi. Maar in het begin wie de belangstelling maar liets. En 1964 wien er zelfs maar 300 inschrijvings. Heel voor de jaren 60 was het enthousiasme stadig ongrutter. En in 1978 waren er voor het eerst 10.000 deelnemers steld. Evert van Bentum, hij wint de Overstedendtocht.
enige echte Overstedentocht zorgen in de jaren 84 en 86 voor een extra boost. Meer dan 10.000 potentiële deelnemers moesten zelfs teleurgesteld worden. Won deelnemers lieten de fietsoverstedentocht niet voorbij gaan. Ontemooi 2013 hebben 20 enthousiastelingen de tocht al 50 keer of zelfs nog vaker dien. En de koprenner, dat is de heer Reitsma uit Stienjes. Achter Stien namens dit 60 tochten. 60 keer, ja, dat is wel een mooi moment om te zeggen van dit is nou verder maar. De deelnemers starten in Bolzert in 23 groepen van rond 600 fietsers. En de eerste groep die begint Maas om 4 uur. Vanuit Bolzertwijk gaan ze eerst naar het noorden. Naar Haas, Frenscher, Dokkum en Ljouwert. En dan waarom naar Bolzert. En dan volgen de zuidelijke route. Oesnits, Driels, Sleert, Starem, Hielpen en Warkum. En om 12 uur vannacht hebben de deelnemers de gelegenheid om haar in Bolzert op de finish te melden. Als je de Oversteden toch net alleen fietsen, maar ook rijden en rennen, dan kun je het Oversteden brevet krijgen. Zo'n 1400 sportievelingen hebben dat document in een hoes. De Overstedentocht. Het blijft een apart fenomeen. Je kunt hem rijden, fietsen en rennen, maar vanzelfs ook nog steppen, motorrijden, kanoën, stand-up pedalje, zinnenboord varen, klunen, zielen of uitzitten in een oldtimer. Zat je nou maar Hinneschink in het Broester in Bolzert. Er komen een heel soort mensen komen weer binnen. Die duizenden matten nog komen. En ja, als je dan bedenkt dat je van een man iedere betiert, haast net in weer. Er wie nog alleen nog maar een paar vrijwilligers iedere betiert in Spier. Hoe laat is het nou? Kwartier op trein. Je bent er maar op het hier bij. Dat heeft mij zo'n weekend, hè. Hoe laat ging je wekken? Ik ging wekken, want je wordt automatisch wakker, je houdt het aan. Wat moet er nou nog gebeuren voor jou? Nou, we gaan nou naar de vrijwilligers op te vangen. En dan gaan we straks parkeren op Rijksweg 43. En dan gaan we van Bolzert tot aan Skettenstad even parkeren. Gaat u ook mee fietsen of bent u de volger? Nou, ik ga fietsen, hoop ik. Oké, maar dan moeten we nog even andere kleren aan. Ja, dat sowieso. Maar ik wacht even tot jullie weg zijn. Hoe laat starten jullie? 5 uur? De eerste ploeg? 8 minuten over 5. Tweede groep. Dus mooie tijd. Zin in? Hartstikke zin. Heel veel zin. Dus nou, en, het wordt mooi weer. Dus, Ik zou Gies hier achterwerk hebben, want ik doe zonder zadel. Nou, succes! Ja, zonder zadel. Dat wordt hem mooi vandaag. Ja. Nou, je willen de eerste wezen, Chapal. Ja, wij zijn hier altijd van de eerste met de aankomst. Hè? Ja, maar je bent net eerst meer wanneer in Bal zit, hè? Nee? Nee, dat lukt niet meer. Maar je willen wel eens eerste fut? Ja, dat gaan wij nog een keer doen. In Jelf ben ik van een fietsstap in Frensje dwaai. Nou, en dan ben je een mooi tiertje. Dus je had de eerste kilometers al in voeten zitten? Ja, de eerste 18 hak ben. Nou, goeiemorgen. Ja, goeiemorgen. Nou, jou hebben het allermooiste plakje ook wel. Ja, dat proberen we altijd te scoren. Hè? Het mooiste plakje maar beteert. Vooral bij de stad, dat is het mooiste. Nou, wat voor dag wordt het? Een mooie dag had ik. Ja? Mooi waar is door, dat zijn we goed komen. Ja, ik word onwaan, hè? Nou, letter op jongen, dacht ik. Oh, dan ben je helemaal weer thuis. Dat moet ik wel hopen, ja. Want wat is de planning? Nou, dan worden ze 2 kwartier 20, dus iets. Wat alles mooi zit. En wat is nou allemaal bij die? Nou, een kaart en wat eten. En wat drinken. Ja, en wat is dat dan voor eten? Nou, wat krentenballetjes en wat drinken en een snelle jel uiteraard. Zo is iedereen het, dacht ik. Nog een paar minuten. Ja, nog een paar minuten. Spannend. Ja, daar gaan we. Helemaal klaar voor? Ja, zeker. Ja, absoluut. Ja. En u hoort bij de allereerste die weggaan. Ja, deze keer wel, maar het wordt niet de eerste hoor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bingo!
Ja, en voort wiegen ze, maar ze zullen hier nog een paar keer weer omkomen. Want ja, Bolzert is het startpunt, is het eindpunt. Maar echt een punt waar je heel wijs del komen. En vanuit Bolzert ging je dan naar de zuidelijke kant van Friesland. En dan kom je in Sleet en dan kom je in de warme eermen van verslagjouwer Ilse Hermanides. Die stierde de hele dag bij de camera van de televisie. Ilse, Sleet is echt een soort van brekpunt. Jelverson mat iedereen er voorbij wezen. Klopt dat? Het iedereen het helle? Mooie mensen kan hier? Nou, er komen nou nog een paar mensen onze. Nou en dan komen er nog wat mensen. Ik even praat met de stempelaars hier, met de organisatie. Die zeggen, ja, Jelverson, dat is het officieel wel. Maar verlineerd hebben we nog om 20 uur wil stempelen. En wij houden op het moment dat de bezemwijnwest het, dan houden wij er mooi op. Maar ik verneem wel dat het hier nou echt rest rond worden is. Je het hier heel druk west rond vielen zo'n ta. Maar ik heel gezellig en we hebben er een compilage van maken. Je moet genoeg drinken. Als je net genoeg drinkt, onderwijs is wel eens wat mensen met kramp en zo. En ja, die hebben het moeilijk. Ze komen al je tegelijk, hè? Hield het? Ja. Jou hebt de stempel binnen? Ik kom uit Duitsland. Ah. We doen een koekje en dan komt het wel goed. Heb je het hele eind nog een stuk terugrijden dan? Ja. En wij komen uit Holwert en ja, die is hartstikke gezellig. It's 60 kilometers. Nou, dat is zeker easy. Eerst even op een step, Juster. En je wordt met regen zien we even op een fiets. Ik zag dat het al regent en onweert in Zwolle. Oké, dat belooft veel goeds voor hier, denk ik. Het komt dichterbij. Nou, we wachten het af. Goede reis verder. Nou hebben die 14.000 deelnemers al hier zelfs een doel. Die willen bolten wat helly. Maar wij hebben dan ook een doel bij Omroep Friesland. En dat heeft te krijgen met Twitter. En wij willen graag dat de mensen een trending topic, nou ja, dat die hashtag dat van u is dat waard. Dat is hashtag fietsolve. En Ilse, is dat slaggen ja of nee? Nou, ik weet net of dat heel dolslagen is, maar er is wel een heel soort Twitter. Een heel soort mensen die hashtag fietsolve broekt hebben, die hun avonturen vertelt. We hebben er even een peer uitzocht. Een peer bijzondere, onder oren van uw collega Simone Skeffer. Die hier wil zin om een bierke. En die zei, die twitteren, maar voor u geen bier, maar wetter. Prima, al die extra posten. Nou, en dan wie er nog Anita van der Schaaf die twitteren. In Workum weten ze echt wat gezellig is. Dus die hield ik wel naar haar zin. En dit is ik heel mooi van FWTL. Die twitteren vanuit Londen voor de televisie. Zie ik net mijn lief en mijn broer op Omroep Friesland sloten passeren. Zet hem op. Ja, dat is hartstikke leuk. Internationaal, dus een belangstelling voor de fietsolverstedentocht. En dan zeg ik nog wat oors gebeuren bij die beeld. Die beer, wat is dat voor verhaal? Ja, ik sta hier en er is hier een beer en mensen kennen mooi beer Boelu op de foto. En dat heeft alles te krijgen met een Omroep Friesland app die het over een paar weken lanceerd wordt. En dat is de Omroepcam. En dan kun je op een foto mooi omroepers en onder oren mooi beer Boelu. Het is al Hassevier, Simmer in Friesland. En Omroep Friesland komt deze simmer met een hele nieuwe app, de Omroepcam. Hier mooi kist hele speciale foto's mooitje. Wat toch biegeliks van Piet Paulusma op het strand. Of een selfie met Beer Boelu. Of met die super hippe simmerbril. Of misschien wel mooi het hier van scootjeverslagjouwer Gjolt de Jong. Van begin juli al is de nieuwe Omroepcam beschikbaar via de App Store en via Google Play. Ja, en als je dan zo'n foto maakt, dan zit het er dus uit. Ik sta nu bij Beer Boelu. Maar voor mensen die het nou nog aankomen in Bolzert, die kunnen vanzelfs in het echt wel eventjes op een foto met Roelof Lausma. Oh, oké. Nou, dan mag ik me even op voorbereiden, maar kom vast wel goed. Ik zie je trouwens op het podium, dus ik kom er net zo dichtbij. Maar aanstaan doeken we de feesten dan wel in. Ilse, bedankt. We beginnen nou eventjes, want ik vind het wel heel mooi nice. Dat was het ook correct verteld, dus toen Sleert. Want wij volgen hier een stel op een tandem. Dat Koenje Waas, die dus al zin in heer. Dat ben Jan Bok en Annette Terfeijer. Die een is een kroegtijger en de oor is een kroegbaas. En voor de gek zeiden ze, wij kunnen wel op een tandem. Kunnen wij zonder al te volle trainen, kunnen we die Alverstedentocht wel rijden. Wijs die zich dat er Zuid in heer van de tarriedings.
ik ging op de tandem samen met mijn vriend Jan ging de Elfstedentocht fietsen. En het is eigenlijk zo kwam dat ik mijn grote moeder heb hier, dat Jan vertelde dat hij het al wil en ik al een keer fietst hier op de tandem zonder te trainen. Toen zei ik, nou dat ken ik wel. Nou, toen zei Jan, dan ging ik maar niet mee. Misschien wel het kant, want we hebben vorige keer ook niet trainen, dus we maken het nou ook wel weer klaar. Ja, we. Yes. Mensen die het wel graag zijn in de kroeg zitten, die heel het algemeen net altijd de allerbeste conditie hebben, volgens mij. Nee, nou dat klopt wel inderdaad. Maar ik denk dat karakter, dat het er een heel soort mooi te maken zien. En we fietsen natuurlijk voor het goede doel. En we willen ook net verpeeld staan, dus we moeten wel. Oh, dan keren we zo meteen om. Oh, dit zijn goede trainingsomstandigheden. Nou, maar dit de hele dag, hè, dan ik weet het niet. Wat de minnendag. Ah, nou ja, ik wil reis naar 58, wat zullen we beleven? Nee? Hey, succes hè? Ja, dank je. Hela, hola, We zullen even plaspauze. Ik moet even pissen. Hoe gaat het? Goed. Ja, het valt me 100 mooi tot nota. De kont gaat nog goed. Nou, het gaat nog wel aardig. Ja, ach ja, we krijgen nog maar even een dreef stukje. Hè? Ja, naar Noord, naar Dokkum. Ja. Wat dat dan gaat, dan moeten we zien dat we daar een beetje overleven en dan gaan we terug hebben wat voor de wind. Ja, hoor. Ja, nee. Nou Jan, welkom in Holwert. Ja, hoe is het mogelijk niet dat we hier al binnen? Ja, het gaat zo wel. Ja, dan als je weer een Dokkum binnen en dan rusten we daar weer even. En dan het is wel even noffelijk nou we aan het even van het zadel lopen. Ja, hè? Dan weet je ook weer dat je mansje bent. Hè, want, Dank je. Succes! Ja, dankjewel. Hey, succes! Doei! Ja, de kont begint wel een beetje shit te doen, maar voor de rest gaat het even goed. Dat is de enigste eigenlijk. Ja. Ja. We gaan maar kijken hoe ver we komen nog. Want we zijn er nog niet. Ja, we gaan het finish ook wel. En we zien hem net weer ophouden. Hey, heel veel succes, hè? Ja, dank u. Goed. Ja, we hebben bezocht om nog even telefonisch contact te hebben met huizen. Het is net heel ontslagen, maar nevens mij komt het wel goed. Ik is een beetje trots zetten, jongens. Ja, Steven Rekker, vastzitter van de Alverstede fietstocht. Wat is prachtig dat je dat soort verhalen hoort van mensen die zeggen, ja, net traint, maar verrek het, al wordt het niet neer, ik doe het. Ja, dat is schitterend om te horen. De meesten die ik binnenkom, die hebben genoten. Ja, het is een relatief makkelijke tocht, Joert. Dus, en die stralende gezichten, prachtig. Hoe uit dat doen, die makkelijke tocht? Ja, toch ontwaar. En dat de wind mooi draait. Dus, en misschien een lange voorjaar dat ze volgens gewoon trainen. Maar het waar doet alles. Het krijgt al even niet nice, gewoon over de calamiteiten, net een soort calamiteiten. Dat jouwt jou een goed gevoel. Wat voor verhalen, Jerry, weet je echt een goed gevoel van krijgen? Nou, ik krijg een man die heeft voor de 24e keer fietst. En hij zei, dit was de allergemakkelijkste tocht. En op je hechtepunt stop ik. Dat vond ik prachtig. Dat zou je geen deelnemers doen. Nee, nou goed, wie is slechts één. Dus er ben ik nog horen. Even hoe het waar. Dat is toch wel het punt van de voren waar het een soort op praat is. Wat er een extra wetten komen, nou dat is regeld. En dan het wetten van Boppen. Hoe komt dat? Nou goed, ik hoop dat er nog even wacht, de buien. Op het eind van de er een buitje komen. Wat ik zo'n in ieder geval. Maar dit waar, zolang we dit mooi even horen. Dit mooie waar. Ja, want Johan nou Jos komen, maar je krijgt de hele tijd uit. Echt prachtig om te zien trouwens. Justin daar gewoon tussen die fietsers. Hierheen en daarheen, een stek en weer tegen de wand. Ja, vind ik prachtig. Mooi te helpen. We moeten natuurlijk nog de grote lijn zijn. Maar af en toe mezelf gewoon ik ontwerk. Ben ik een van de vrijwilligers.
Hoe gaat het met de vrijwilligers? Ja, super. Nee, die mensen krijgen ontzettend veel complimenten. Die mensen bepalen de hele sfeer. En ontzettend veel complimenten voor alle vrijwilligers, hulporganisaties, wie dan ook en al die instellingen. Super. Toch ben ik even nieuwsgierig nog één dingetje. Je hebben dat van die stempelcontroles invult, een ingewikkeld systeem. Kun je misschien even uitlezen hoe dat werkt? Maar werkt het echt? Nou, de finish controleformulier, dat is bij het aanmelden in de tenten. En zo horen wij de administratie bij van het aantal uitreden tochten. En, ik moet je hebt iets koers met die stempels, Christine Dinkje en een wit kleer. Nee, toen weer er een blanco aanmeldformulier. En die hebben we nog steeds. Maar dat hebben de meesten net verteld. Dus iedereen hier hem keurig bij hem. Dus er zitten dik over 90% van de meesten die wel uitprinten hebben. Dus ze zijn er moment. Je hebt Max Kiep hier. Zeker achterouw in de verwerking. Dan nog wat, want ik weet van Amstel Gold Race Big Leagues. Dat is een heel soort mooi track-and-trace systemen, maar fotofinishes, een heel soort moderne technieken. Dat is hier nog net. Is dat nog wat voor jou? Nou, we zijn wel bekend natuurlijk met die systemen, omdat we zelf ook een protofietsen. Maar nee, wij worden het stempelen. Dat is een stuk cultuur. Het stempelen in alle steden en 2 extra posten, dat willen we erin horen. En ons is het zo'n dubbel systeem. En dat is ook een yield-kwestie. Dus wij hebben gewoon, zolang we nog genoeg vrijwilligers zijn, stempelen wij. Nog één laatste vraag aan jou. Hoe laat laan jou juist een nacht op bed? Nou, ik ben stond om zo'n uur begonnen, dus en vannacht heb ik net slipt. Het is helemaal net slipt. Nee. Hoe doe je dat? Nou, wekker blijven en dan is die te mooi maar bij bed. Je werd het denk ik maar gewoon op adrenaline die tocht rijden, of net? Dat is makkelijker. Dat is makkelijker. Bedankt. En succes nog de dagen, of de komende uren. Dankjewel. Je hebt succes. Ja, 15.000 fietsers, dat betekent 30.000 ban. En die ban die kan leggen in. En er kan ook wat gebeuren met ketting. En er kan van alles gebeuren. Nou is daar gelukkig een oplossing voor, want er zijn van die mobiele fietsenmakkerteams op de route. En wij volgen daar één van. Bijna. Dat komt ja. hartstikke Die nog even. Hartstikke plaatsie. Maar die missen een spaak. Je had een handelingen en opmaken. Je mist een spaak. Ja. Nou, zullen we dat er even niet zetten? Nou, stel ik het er met dan. Hè? Ja. Net helemaal, maar dat is het. Ja. Hey, hey. weet je wat doen we hier? Ja hoor. Zeker. Ja, maar. Kijk, nu zit je zeker glas. Oh, dat je dat er net in gekomen zijn dan. Ja. Dat staat er al in, hè? Maar Johan, ja? hoeveel jaar doe je dit nou al? Dit werk? Dat doe ik al hier op de man afstand dacht. We doen dit vanaf 16 jaar. Dus dat is al een periode hier, dus 18 jaar. Ja, dat is wel gemakkelijk. En waarom is het zo leuk? Wat is dat? Waarom is het zo leuk? Het is fietsverslavend. Ik heb al 3 keer mooi fiets, zelf op racefiets. En toch heb ik altijd wel drang om hier eens een mooi verder te gaan. Dat is gewoon hartstikke leuk werk. Het is heel dankbaar werk natuurlijk. Hè? Dus je bent ook zo blij dat ze weer op mij helpen kunnen. Ik ga even terugwerken, ja? Ja, prima. Hey, heren, hoe blij waren jullie om deze bus te zien? Op de knieën, op de knieën. Maar ja, we gaan gewoon weer door. Maakt ons niet uit, joh. Prima, maar het is hartstikke goed dat ze rondrijden natuurlijk. Super blij mee. Dit is een origineel fietskop, net? Ja, dat dacht ik. Ja, zelf hebben we niet meer kofferson. En ja, van hout, hè? En wat is het probleem? Ja, we gaan geen slag in de wiel. Dus spijkstekken, maar dat fixen ze hier even. En dat is wel belangrijk bij een wiel. En hoe noffelijk is het dat deze man er binnen? Nou, dat is heel noffelijk. Dus zonder deze man komen we hier hard niet verder. Of nee, dan hier we het net helemaal.
wat komen ze jullie erop zien ontnood aan? Nou, het is meestal toch vaak wel banden of spaken die kapot zijn. En kun je hem de meesten altijd helpen? Nou, dat is wel mijn doelstelling. Maar ja, soms dan heb je zo wat de padden dingen en denk ja, dat lukt net. Het is meer het materiaal. Als je iets krijgt net maar wat hij must. Maar je jou het net gauw op? Bij jou het net zo gauw op, nee. Op naar de volgende? Ja, op naar de volgende. Nou, die zware van een stikkende fiets, die hebben mensen hier in Bols het nou net meer. Want ze ben je nou eindelijk bij dat finishplak ook aan bij die tent. En had je Jesse Steen, dan roek je een beetje zwit. Een beetje vermengd met wat zonnebrandcrème. Ja, het is een apart luchtje. Ik denk dat we nou eens even naar de mensen gaan maken. Want dat Jerry krijgt de omroep precies. En dan kom je in heel zijn tandems binnen. Nou, we zien krijgt al Jan en Annette op het tandem. Dit is een hele hoorstel. Nou, goeie. Een plaatsje is dit. Hoe oud is die fiets? Ik heb geen flauw idee. 30, 40 jaar. Ik heb hem even geleend en even nieuwe zadels opgezet. Eigen zadels. Dus, en toen maar gaan fietsen. Hè. Dit is Jana Prets en Hoyt Karel, zeiden wij in het Fries. Maar dat betekent vader. Jullie komen uit Groningen? Ja, Veendam. En waarom deden jullie mee? Ik heb hem 2 jaar geleden voor het eerst gedaan op de lichtfiets. En ik vond het gewoon een geweldige ervaring. En wij houden nog wel eens van wat uitdagingen. We hebben samen marathons gelopen. Wij hebben samen op de Mont Ventoux gelopen en naar beneden gelopen. Dus nou, dan leek haar dit ook wel leuk. Wat was hier zo bijzonder aan? Ja, gewoon de sfeer is gewoon fantastisch. Dus, en nou ja, het weer is mooi. Dus alles is gewoon... Kan je één ontmoeting of een gesprek of wat dan ook benoemen wat jullie vandaag mee hebben gemaakt? Nou, ik vond het wel geinig dat er vaak mensen wel achter ons gingen aanklampen. Daar was een meneer die heeft toch wel zeker 25 kilometer achter ons aan gefietst. En hij zegt, jullie hebben een mooie tempo, mag ik achter jullie aan? En ja, dat was gewoon geweldig. Gaf ons natuurlijk ook een kick, hè? Dat iemand achter ons aanging. Dus dat was wel mooi. Pak dadelijk een lekker biertje, geniet ervan en dan op een fiets weer naar Groningen? Nou nee, wij gaan naar Langweer. Daar woont mijn andere dochter. Nou, succes ermee. Ja, lekker bijkomen. De groetjes aan alle mensen die dit mogelijk gemaakt hebben. Dank jullie wel, hè? Nou, ja, die gaan lekker de tent in en dan kunnen ze lekker bijkomen. Wij weten alle hier denk ik wel, Joop, u zegt wel eens zitten wel eens op een fiets terug Friesland. Dan weet je wat het perspectief is. Maar wat is nou het perspectief? Als je 20 centimeter maar je kont op het asfalt zitten. Dat laten we nou zien. Ja, hier vanzelf wel in de gaten niet wie een listfiets. Zag je een heel soort van, ik weer oer de streek kom. Klaus Pithorst, wie de man die dit voor u maakt heeft. Tegen dank daarvoor. En hier staan een heel soort mensen kunnen te wachten zien. Op waar? Op waar staan je hem te wachten zien? Op Heid. Hoe heet Heid die? Ja, dat liep maar. En hoe laat zal die ongeveer binnenkomen, denk je hem? Weet je hem dat al? Samen 10. Hey, en ben je met Grutsk op Heid? Ja. Kun je een beetje goed fietsen? Ja. Zullen we nog even verder zien? Je staan nog meer mensen. Hallo. Van waar is dat bosje bloem? Nou, van mijn man en mijn schoonzoon, mijn zwager. En wij die oren. Een kennis. Het is een mooi ploegje. Wat verwachten ze tussen te komen?
Wat zei? Hoe laat verwachten ze binnen te komen? Nou, dus. Nou. Het wordt nou druk, hè? Ja, het werd wel heel druk. En heel warm hier. Oh, shit, komt hij binnen. Nou, is dat Huid? Nou, dan wachten we even op Huid. Waar komt de Huid om? Hoe shirt hij eruit? Daar is Huid. Ja, shit. Hier komt hij on. Nou, Huid. Live op Omroep Friesland krijg je de Bosjesblom. Nou, rap nog die band aan. Ja, dank u wel. Hey. Nou, prachtig, hè? Had hij nog een tuutsie? Maar had ik een tuut, hè, of net? Ja, had hij maar een dikke tuut. Oké. Ja, dit wie het van niet bol zit. Er komen nog duizenden mensen komen hier binnen. En wij kunnen vanzelfs net al hier op wachten. Maar ze binnen goede handen. Hier hebben al die familie en kunde die ze opwachten. Ja, wil je nou ook nog meer weten? Surf dan even op internet. Dan kun je alles vinden hoe deze tocht en hoe het voor Roen is. Voor nou een hele noffelijke jongen via en misschien, het is mooi waar, ik nog even lekker te fietsen. Doe dat maar.